we willen echt nu hören. Ik zal er een caféke. Ik zal er een caféke. Kom op, hè, kom op. Het is Oosterwijk. We zijn op ons aan en dat nog zeg ik. Kom op, Nunsegelijn. Zo moeten u toch kunnen horen. We staan hier lekker gezellig op het plein. Het is midden van zijn avond tijd. En veel vieren het vanmiddag hier in Nunsegelijn. Dus, hoe zit je? Ik zal er een caféke. Ben je toch content met? Nee, Zetter. Nee. Kom op. 3 keer snel, kort achterin. Volle poelen. Ik zal er een caféke. Was er rustig, was er stil. Ik zal er misschien 12 à 20 uur in. Kijk, dat is. Kijk het ook al warmer. Kijk het al warmer, ja? Alleen nog 12 keer. Toen kan ze het, gebeurde het. De duivel in de stiel. Van wat je ben ik al, dan veranderde de muren. Kom aan. Dan komt het moment, hetzelfde hij die dat kende. Dan was het in de dan in de hoek. De schuut, zo aan het sterren, al het is nog eens leven. Oh, dan is in het zak, golden op spas gemaakt. En zingen, de dan gemaakt, die werden de kaart. Wie van mannen van de dag, wie is dan? Wie wordt een fout geraakt, in alles wat maar even maakt. Jonge kinderen zien het van, hier zijn we, dan. Zo gauw als vier niet opgehuren, en de juwelen zeuren. Ik veel meer, het is zo lang, het is niet veel dan. Die was zich op de grappen, een dikke tong, die schijnt te rappen. Want door molen zingen dan, door wordt dat dan gemaakt. Het allen, die wordt dat dan gemaakt. Die werden geklaagd. Wie van mannen van de dag, wie is dan? Wie wordt het vuil geraakt, in alles wat maar even maakt. Jonge kinderen vier het van, hier is een dan. Wat is er nu? Laat ik horen. La la la. La la la. Kom maar, kom maar. Ja, la la la. Goeie, kom maar. Fantastisch! Wie wordt het vuil gemaakt, in alles wat maar even maakt. Jonge kinderen vier het van, hier is een man, dan. Ja, hier is een man. Oké, dit is even wat ik gewend. La, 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 zingen. Wie wordt het vuil geraakt, weer alles wat maar leven maakt. Jonge kinderen vier het van. Hier is een man. Verdanken ik ervoor.